Allereerst heel hartelijk welkom op uw 5e kampioenschap peelzetten. We vinden het hartstikke mooi dat je met zo'n aantal mensen komt binnen om de wedstrijd weer om te gaan. Je mist hem nou al? Ja. 3 dagen is lang. En 3 nachten. Is het veel als een afski? Nou, tijdelijk afschiet nou. Ja, tijdelijk afschiet. Hij haalt het wel. Je hebt er vertrouwen in? Ik heb er alle vertrouwen in. Ik heb al een paar pikken mooi die, dus ik weet wat het is. Oké. En hoe lang heb je als langst op de peel zitten? Zondagoen. Zondagoen? Ja. Hoe doe je dat? Volhouden, hè? Winnen wollen, hè? Je hebt een ijzeren wil? Ja, zeker weten. Een waldpiek, hè? Hoe is het? Ja, goed hè, een beetje zenuwachtig, maar ja, wij er zin in. Ja? Ja, sowieso. Eerste keer en net de laatste keer, denk ik. Sinds ik nou nog, hè? Sinds ik nou nog. Maar nee, ik ben benieuwd hoe het is. En ik ben lekker uitgesleept. Ja, dat mag ik wel nou, hè? Ja, het moet goed komen. Dat, ja, ik ben benieuwd. Maar dan maar zondagoen lekker blauw. Ja, het was een zondag eigenlijk, ja. Want de recall hier is zondag geworden, dus... En hoe is dat man? Waar is het om denken? Ja, dat weet ik niet. Zo weinig mogelijk denken en gewoon hopen dat het hier voorbij gaat. En nou ja, dat weet zo'n beetje. Dag eerder. En hier maar weer de wedstrijd ebenen. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. When you get knocked down, you gotta get back up. I ain't the sharpest knife in the drawer, but I know enough to know. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. Hoe is het? Nou, best. Een jaloerlijke hand, hè? Wat is het? Een jaloerlijke hand, hè? Ja. Ja, zeker. Nog 71 half. Zie je het al? Er trekt mooi waar bij. Laat je er maar fut, hè? Het onwaar bedoel je? Ja, toen waar, ja. Ja? Goed, hè? Dat doe je best, Noos. Ja, dat doe je best, ja. Als je altijd in de fut net houdt, hè, dus dan wordt het wel heel erg weer. Maar het begint al aardig. Wat is hier nou de charme van? Ja, wat is hier nou charme van? Ja, een goeie vraag. Ja, competitie, hè? Competitie. Hoe bevalt het? Ja, we zijn nu 50 minuten bezig bijna. Ja, die wind valt wat tegen. Een pluutje, dus als iemand nog een pluut te doneren heeft, dan graag. Maar verder, ja, het is nog maar net begonnen. Ja, wat kun je ervan zeggen? Denk je niet, waar ben ik in godsnaam mee bezig? Nog niet, maar dat gaat wel een paar keer nog door mijn hoofd, denk ik. De komende tijd. Ik heb een goed pak. Dat gaat mijn redding worden, denk ik. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. If you're gonna be dumb, you gotta be tough. Goeie, we hebben hier met de wanden. We zijn hier met de wanden binnen. Ja. Ja. Je hebt shirt wel tegen. Wel dit hechtepunt van hier dit? Oh, dat weet ik niet. Als het een beetje wil, dan is het prachtig mooi werk.
Dat kan ook een stressvol gebeuren natuurlijk. Dat het als het droog is, maar vierste volle kluut. Die appels beschadigen of te wiet. Dat heb ik ook geregeld mooi maken. Maar als het nog gaat, dan is er nog niks van de hoorn. Komt het knap in de groen bij? Ja, ja. Het wel, is hartstikke mooi spul. Ja, verkeerd niks om. Wat gebeurt er met deze riappels? Die worden eerst opslaan en een beetje mooi zitten. En dan gaat het van de winter met ze kleermaken worden voor export. En dit is een ras dat gaat voornamelijk naar Zuid-Europa, Frankrijk en Spanje. Mona Lisa. Mona Lisa? Italië, ja. Italië. Ze blijven net in Friesland? Nee, nee. Eten ze zelfs ook net of wel? Nee, ben net niet. Nee? Nee. Daarom gaan ze naar Boeteloord? Ja, hadden we nog een smaak blijkbaar. Jullie hebben burgers? Ik ga even burgers en die reden en dat soort spul. Ja. Wat raar dat je eigen riappels net kweken die je eet of wel? Die hak zelf weg. Ja, hè? Ja. Nee, daar eten we zelf van.